Wij lezen met elkaar uit het Lucas-evangelie, het 22e hoofdstuk. Lucas 22. Het vervolg van vorige week zondagochtend. Wij lezen vanaf vers 47. Jezus die zijn strijd gestreden heeft, die bereid is om te gaan. En daar waar hij onder de voet wordt gelopen door al het kwaad, dat kwaad in één dag verslaat. En dan lezen we in vers 46 dat hij zijn volgelingen die in slaap gevallen zijn opwekt. En tegen hen zegt, hoe kunt u slapen? Sta op. En bid, opnieuw dus, diezelfde aansporing, en bid dat u niet in verzoeking komt. En terwijl hij nog sprak, zie een menigte, en een van de 12, die Judas heette, liep voor hen uit en kwam bij Jezus om hem te kussen. En Jezus zei tegen hem, Judas, verraadt u de Zoon des Mensen met een kus? En toen zij die bij hem waren, zagen wat er ging gebeuren, zeiden ze tegen hem, Heere, zullen wij er met het zwaard op inslaan? En een van hen trof de dienaar van de hoge priester en sloeg hem zijn rechteroor af. Maar Jezus antwoordde en zei, laat hen tot hiertoe begaan. En hij raakte zijn oor aan en genas hem. En Jezus zei tegen de overpriesters, de bevelhebbers van de tempelwacht en de oudsten die op hem afgekomen waren, bent u erop uitgegaan met zwaarden en stokken als tegen een misdadiger? Toen ik dagelijks bij u was in de tempel, hebt u de handen niet naar mij uitgestoken. Maar dit is uw uur en de macht van de duisternis. Tot zover uit het Lucas-evangelie. Daarbij lezen we de woorden uit Efeze 6, die helemaal aansluiten bij de aansporing van Jezus aan de zijnen die nacht. Bekende woorden, maar vooral toch ook woorden die ter harte willen worden genomen en vooral willen worden beoefend. Hoofdstuk 6, Efeze 6, vanaf vers 10. Verder, mijn broeders en zusters, wordt gesterkt in de Heere en in de sterkte van zijn macht. Bekleed u met de hele wapenrusting van God, opdat u stand kunt houden tegen de listige verleidingen van de duivel. Want we hebben de strijd niet tegen vlees en bloed, maar tegen de overheden, tegen de machten, tegen de wereldbeheersers van de duisternis van dit tijdperk. Tegen de geestelijke machten van het kwaad in de hemelse gewesten. Neem daarom de hele wapenrusting van God aan, opdat u weerstand kunt bieden op de dag van het kwaad. En na alles gedaan te hebben, stand kunt houden. Houd dan stand, uw middel omgord met de waarheid en bekleed met het borstharnas van de gerechtigheid. En de voeten geschoeid met bereidheid van het evangelie van de vrede. Neem bovenal het schild van het geloof op, waarmee u alle vurige pijlen van de boze zult kunnen uitblussen. En neem de helm van de zaligheid en het zwaard van de geest, dat is Gods woord. Terwijl u bij elke gelegenheid met alle gebed en smeking bidt in de geest en daarin waakzaam bent met alle volharding en smeking voor alle heiligen. Tot zover. Ter inleiding op de verkondiging zingen wij nu uit de 89ste psalm. Een psalm die zingt van de zoon van David, van Christus. Hoe God in hem overwinning bereidt door alle vijandschap heen. Psalm 89, het 10e en het 11e couplet. En
we zien het gebeuren in die nacht en op de dag die daarop volgt. En het gebeurt tot op de dag van vandaag. Hij gaat zijn ongekende gang. Psalm 89, vers 10 en vers 11 als inleiding op de verkondiging. Nou, dat stond er niet helemaal goed, maar we hebben er toch van gezongen, hoe dan ook. Gemeente, wij zingen als antwoord op de verkondiging uit gezang 162 uit de bundel Weerklank en daarvan de versen 1, 4 en 6. De versen 1, 4 en 6 uit van gezang 162 uit de bundel Weerklank. Gemeente van Christus, broeders, zusters. Die nacht waarin het zo anders ging dan zijn volgelingen hadden verwacht. Die nacht, die was er één om alle geloof te verliezen. Vandaar de aansporing bij voorbaat. Bid, klamp je vast aan God. Ook dan, als je het niet meer goed volgt, snapt,
om in alle verwarring en vertwijfeling niet zo door de boze te grazen worden genomen dat je het spoor compleet bijster raakt. Soms is dat het enige wat je kunt doen. Zonder te weten, te volgen, te snappen, te begrijpen, je vastklampen aan de levende, de getrouwe. Bid dat je niet in verzoeking komt. U weet het, we hebben het vorige week erover gehad. Ze waren in slaap gevallen. Dat kan. Juist als je verward raakt, vertwijfelt, teleurgesteld en niet meer snapt en niet meer volgt, dat van God, dat van Jezus. Er staat hier van droefheid weggezakt, ingeslapen. Ik ga daar nu niet weer opnieuw over beginnen, maar we weten allemaal wel dat dat niet echt opschiet. Al kun je, ja, al moet je eerlijk zeggen dat je soms niet veel verder komt. In plaats van te bidden, je aan God vast te klampen, slapen van verdriet en met een knoop in je maag wakker worden. Verder niet. Intussen laat hij niet los. Ineens staat hij bij hen. Sta op. En met dat hij dat zegt, zijn ze klaar. Wakker. En opnieuw die aansporing. Bid. Het is nog niet voorbij. Bid eens te meer, nu. Nu het zo anders zal gaan als dat jullie hebben gedacht. Bid. Er dreigt opnieuw verzoeking. Welke dan? Nou, het staat beschreven in het verhaal dat volgt. Met dat Jezus nog spreekt. Zie, zo staat er, een bende, een menigte. En voorop die Judas. Zelfverzekerd gaat hij vooraan, loopt op Jezus toe en kust hem. Het verraad is gepleegd. Degene die gevangen moet worden genomen, aangewezen. Ik laat dat nu verder voor wat het is, die Judas en die kus. Daar hebben we het al eens een keer eerder over gehad. De verzoeking. Wat is de verzoeking eigenlijk? Nu, op dit moment. Nou, dat staat er. Dat staat er. En toen zij die bij hem waren, zagen wat er ging gebeuren. Ja, het was onontkoombaar. Ze zagen het voor hun ogen voltrekken. Dat verraad met de bedoeling dat hij zal worden gearresteerd en afgevoerd. Geen ontkomen meer aan. Die bende met zwaarden en tokken. En dan de verzoeking. Toen ze zagen wat er ging gebeuren. Dat het einde verhaal zeg maar leek te worden die nacht met Jezus. Toen ze zagen wat er ging gebeuren, zeiden ze tegen hem: Heere, zullen wij er met het zwaard op inslaan? Dat was de verzoeking. Om op eigen houtje
met eigen zwaard deze nacht die bende te lijf te gaan. Erger nog, het staat aan het slot. Het was niet zomaar een bende. Dit is uw uur, zei Jezus, uw uur. Het uur van de macht der duisternis. Achter die bende zat de boze zelf. Wat daar gebeurt in die hof, komt regelrecht uit de hel. Die rukt op. Die overloopt hen. Het lijkt gedaan. Heren, zullen wij er met het zwaard op inslaan? Om toch nog te redden wat er te redden valt? Op de een of andere manier? En voor Jezus kwam antwoorden, ja, is er één die uithaalt? Volgens het evangelie van Johannes was het Petrus. Maar op de een of andere manier is het een soort gezamenlijke actie. Met z'n allen. En Petrus haalt uit en ja, raak. Nou ja, raak. Hij bedoelde natuurlijk de schedel van die dienstknecht te raken. Maar het blijft bij een oor. Gaat er dus echt wel heftig en fel aan toe. Doelgericht probeert hij een slag te slaan. Een van die vijanden die daar op hen aandringt. De baas te worden, te overwinnen. Zullen wij erop inslaan? Ze te lijf gaan? En voor ze het weten, raken ze in dat gevecht verwikkeld. Jezus kan niet eens antwoorden. Nou kun je gelijk daar natuurlijk je oordeel over hebben. Maar ja, eerlijk is eerlijk, ze doen hier wel wat ze hadden beloofd, hè? Dat hadden ze beloofd. Die nacht, een paar uur daarvoor. Hij had gezegd hoe het hem zou vergaan en zij hadden gezegd niks daarvan. Wij zijn er ook nog. En Petrus voorop, maar de anderen hadden het allemaal beaamd. Al moeten wij met u de dood in. Wij gaan ervoor, desnoods geven we ons leven. We zullen vechten tot het uiterste. Alsof zij die nacht de zaak moesten redden. Ja, ze geloofden het. En met als ze het hadden gezegd, gingen ze ervoor. Nu het erop aankwam. Eigenlijk, ja, zit daar wel iets moois in, vind je niet? Wij denken vaak alleen maar dat ze gelijk de benen namen, maar dat is echt niet zo hoor. Ze namen niet gelijk de benen. Met inzet van hun leven hebben ze geprobeerd de zaak te redden, alsnog. De zaak van Jezus. En Jezus erbij. Me dunkt. Zou bijna geneigd zijn ze een pluim te geven, toch? En toch? Een dwaalspoor. Een verzoeking. Dat jij het wil redden. In de nacht van de macht van de duisternis. Dat ga je natuurlijk ook gewoon verliezen. Dat laat zich raden. Die 12
of die elf intussen, tegenover die bende. Even eerder was gebleken dat ze totaal twee zwaarden hadden. Nou ja, menselijk gezien, uitgesloten. Dat kun je echt schudden, vergeten, hoe goed ook bedoeld. Te meer als het die nacht om nog iets meer gaat dan alleen een zwaar bewapende bende. In die nacht ging het om de macht van de hel die opdringt. Dacht je dat je daar echt met je eigen zwaard tegen was opgewassen, Petrus? Dat jij dat met jouw inzet de baas wordt, aankunt? Je kunt beter bidden, Petrus. Het is een zinloze actie. Verloren energie. Het put alleen maar uit. En het schiet voor geen meter op. Het enige wat je overhoudt is een afgehakt oor. Een wond. Maar geen winst. Integendeel, je kunt je indenken, het wordt daardoor juist hart tegen hart. Een gevecht wat je bij voorbaat verliest. Bid. Bid liever. Op die overmacht, die tegenkracht, kun jij alleen maar stuk lopen, tenzij je bidt. Mag goed bedoeld zijn, maar het schiet niet op. Het haalt niks uit. Ook dwaze praat trouwens. Al kwam het uit een oprecht hart. Dat heb je wel eens, hè? Dwaze praat uit een oprecht hart. Heren, we gaan ervoor. Jongens, stop nou eens. Hou eens op met dat gepraat. Dacht je dat ik het van jullie moest hebben? Dat jullie het gaan redden? Hou jezelf niet voor de gek. Dat is de verzoeking van die nacht. Dat je jezelf voor de gek houdt. Goed bedoeld, ervoor gaat. En toch, ja, op een doodlopend spoor zit. Met al je inzet. Intussen, nee, heb maar niet een te hard oordeel. Zeg maar niet te gauw, waarom hebben ze toch niet beter opgelet? Want u en ik, ook wij raken er zomaar in verzeild. In deze verzoeking. Of niet? In de kerk. Tegen alle ontwikkelingen in. De statistieken die steeds meer weer laten zien dat we aan het verliezen zijn, steeds meer worden overlopen door andere machten en krachten. Wat blijft er over van Gods zaak? Wat blijft er over van Jezus? En wat doen we? Nou, we vergaderen ons suf. En we schrijven hele rapporten. En we maken beleid. En we zijn ontzettend in de weer. Om toch, ja, de zaak te redden op de een of andere manier.
Is dat dan allemaal verkeerd? Nee, niet gelijk. Het is sowieso goed bedoeld. Ja, en je kunt zelfs zeggen, het is beloofd. Je deed belijdenis. Ook die mensen die, ja, daarmee bezig zijn. Om te kijken hoe de kerk vandaag de dag kan overleven. Ze doen het echt gedreven. Beloofd om te gaan voor de zaak van God. Dus ja, op het eerste gezicht ben je geneigd elkaar een pluim te geven. Goed dat er nog zulke mensen zijn die ervoor gaan. Die niet de benen nemen. Maar zoeken te redden wat er te redden valt. En toch is dat niet net de verzoeking. Als de macht van de duisternis opdringt, secularisatie zich doorzet. Op de een of andere manier wij al meer worden overlopen door krachten en machten die ons de baas zijn. Jongeren soms al minder heil erin zien, hoewel soms lijkt het wel alsof jongeren er meer heil in zien dan ouderen. Ook die kunnen zomaar zoek raken. Kwijt. Losraken. Maar ja, hoe dan ook. Is dat dan het antwoord? Nog een keer vergaderen? Opnieuw wat uitdenken? Weer een missionaire ronde? Nog een beleidsplan er tegenaan? Goed bedoeld, nogmaals. Maar is het op den duur ook niet een slag in de lucht? We hebben twee zwaarden. Denk je echt dat je het daarmee redt? Met die zwaarden die jou ter beschikking staan? Wij als gemeente, wat doen we eigenlijk in de nacht waarin de macht van de duisternis oprukt, zich breed maakt, ons overloopt? Bid, zei hij. Bid. Denk aan gezinnen. Het is heftig genoeg allemaal. Er gaat niets meer vanzelf, als het al ooit vanzelf is gegaan. Soms schrik je ineens op en wakker. En denk je, het gaat verkeerd met dat kind van mij. Je denkt, ja, ik moet toch wat doen. En je gaat een gesprek aan. En je voelt, hoe goed ook bedoeld, dat je het niet redt. Dat het niet lukt. Dat je het niet haalt. Dat je het verliest. Vergeefse moeite. Wat dan? Hoe dan? Bid. Deze nacht ga jij het niet redden. Tegen die overmacht ben jij niet opgewassen. Wij krijgen het niet voor elkaar. Laten we onszelf niks wijsmaken.
niet in die val trappen. Van nou ja, als we nog eens dit of dat of zus of zo, dan... Nee. Echt niet. Tuurlijk moet er worden vergaderd. Natuurlijk moeten er plannen worden gemaakt. Maar redden zal het ons niet. Echt niet. Als we niet oppassen, wordt het een slag in de lucht. Waar je uiteindelijk alleen maar moedeloos van wordt. Omdat het niet opschiet. Verlamd van raakt. Uitgeput. En loop je erop stuk. Jezus is er trouwens ook helemaal niet van gediend. Die nacht. Hij zegt niet goed zo jongens. Nee. Integendeel. Dwars er tegenin. Laat hem begaan. Die overmacht. Weg dat zwaard. En hij heelt dat oor. De schade die zij aanrichten. Met hun goed bedoelde inzet. Er helemaal niet van gediend dat zij die nacht de zaak gaan redden. Laat hen begaan. En daarmee laat mij begaan alsjeblieft. Ja. Dat moesten we maar doen, vindt u niet? Hem laten begaan. Bemoei je er even niet mee. Ga hier niet zelf proberen de boel te redden. Niet in de gemeente, niet in je gezin. Laat hem nou eens begaan. Vannacht. En kijk wat hij doet. Bent u uitgegaan als tegen een misdadiger? Ga uw gang. Doe maar. Doe maar met mij wat u wilt. Want dit is uw uur. Nee, ik loop niet weg. U mag me hebben. Dit is uw uur en de macht der duisternis. En toen, nou ja, u kent het verhaal. Toen hebben ze hem gegrepen, geboeid, afgevoerd, gespuugd, geslagen, veroordeeld. Aan een kruis genageld. En de hel juichte. Ziezo. Nadat we de mens eronder hadden, is het ook met God gedaan. Althans, dat leek. En intussen, ja, het is ongekend. Voor hij de geest gaf, op zijn laatste adem, terwijl je denkt, God, Jezus, wordt onder de voet gelopen. De hel krijgt het toch voor elkaar. Het is uit, over, voorbij. Tetelestai, zo klinkt het. Eén woord. Volbracht. Gedaan is het met de hel. Met dat hij erin afdaalde. God zelf. Hij voor ons, hij voor mij. Dat ging wel diep. Net zo diep als we net beleden hebben. Neergedaald tot in de hel. Schrap dat zinnetje niet. Zeg niet dat gaat me te ver, dat is me te zwaar. Nee, dat is je redding. Dat is je behoud. Dat is je vrijheid. Dat is de uitkomst. Hij ging erin. Hij ging er onderdoor. De hel mocht hem hebben. Maar met dat de hel hem had, was hij ons kwijt. Voor ons vrijheid. Een kind kan het begrijpen. Stel, je zit gevangen en een ander gaat voor jou zitten. Dat kan natuurlijk niet in werkelijkheid. Maar dan mag jij vrij uitgaan als een ander voor jou zit. Nou, in dit geval, Jezus, God zelf. Hij ging zo diep. Hij zei, de hel mag me hebben. Maar met dat de hel mee heeft, vrijheid, verlossing. Voor alles wat hij eronder houdt. Prachtig. Machtig. Laat hem
begaan. Bemoei je er niet mee, bemoei je er niet tegenaan. Denk niet dat jij met jouw inzet iets redt vannacht. Jij redt hier niks, hij redt het. Die dag gebeurt wat stond geschreven, wat God ooit had beloofd, zijn eerste belofte, nadat de duivel er ons onder had gekregen. Ik zal de kop van die slang vermorzelen. Hem het recht ontnemen. U eronder te houden. Zijn macht breken. Zijn kracht. Hij deed het die dag. Onze zwaarden schieten tekort. Het zijn slagen in de lucht. Onze inzet, hoe goed ook bedoeld, we redden het er echt niet mee. Hij redt het die nacht. Intussen, ja, tot op de dag van vandaag, de kop van de slang mag vermorzeld zijn, maar hij roert natuurlijk nog steeds zijn taart. Dat weten we allemaal. En wat nu te doen? Nou, je gaat het niet redden, maar dat is nu intussen genoeg gezegd. Met je eigen zwaard. Hoe dan wel? We hebben het gelezen. De overwinning ligt een knieval bij je vandaan. Hou op met je uit te putten om zelf iets te redden. Bid. Word krachtig in de Heere, in de sterkte van zijn macht. Mooi is dat. Genadig. Heere, ik red het niet met mijn kinderen niet. Ik red het niet met de gemeente niet. Ik red het niet met die wereld om me heen niet. Ik red niks. U niet, ik niet, niemand niet. Want we hebben de strijd niet tegen vlees en bloed. Trouwens, vlees en bloed, dat gaat al boven onze macht, toch? Heb jij het hart van je kind in de hand? Zet jij dat naar je hand? Tuurlijk, goed dat je ervoor gaat. Heb je beloofd in de doop. Dat je het uitlegt, doorgeeft, voorleeft. Goed, goed dat je het doet. Niet alleen maar goed bedoeld, ook gewoon goed. En toch schiet tekort. Als dominee loop ik er al jaar en dag tegen op dat ik niemand red. De beste preek voor zover die bestaat haalt zelfs niks uit. Echt niet. Ik haal geen mensen erbij. Erger nog, ik hou mensen er niet eens bij. Ik red niks. Toch doet het mee. Tuurlijk, ik moet er tegenaan zo goed als ik kan. Niet alleen goed bedoeld, het is ook goed. Ik heb het trouwens beloofd. Maar redden ermee? Nee, doe ik het echt niet. Hier redt niemand wat. Word krachtig in de Heere. In de sterkte van zijn macht. Bid, zei hij, die nacht. En hij zegt het vandaag. Ligt een knieval bij je vandaan. Want je hebt de strijd niet tegen vlees en bloed. Moet je nagaan. Als je als vlees en bloed zelfs al boven je macht gaan. En het blijkt dan nog veel erger te zijn. Al die machten en krachten. Ja, je ziet ze niet, maar ze regeren intussen wel, hoor. De geest uit de afgrond heeft zijn handlangers in overheden. In mensen die het voor het zeggen hebben, de media, op allerlei manieren. De stemmen, de geluiden, het komt op duizenden manieren op ons af. Wie is er tegen opgewassen?
Je gaat zomaar voor gaas, je gaat zomaar erin mee. Je hebt niet eens door dat het uit de hel is en uit de boze. We zijn verloren voordat we het weten. Word krachtig in de Here, in de sterkte van zijn macht. Lieve broeders en zusters, zullen we samen gewoon gaan bidden voor elkaar. Voor degenen die ons lief zijn. Dat is het wat Paulus bedoelt, schreef. Hij schreef bij elke gelegenheid. Nou ja, we zitten vanavond toch bij elkaar. Bij elke gelegenheid bidden in de geest. Door de geest. Voor alle heiligen, voor elkaar. Vul ze maar in. De namen van je kinderen, als je ze hebt, je kleinkinderen, misschien je vader, je moeder, familie, vrienden, broers, zussen. We hebben zo allemaal onze eigen namen, vrienden, bekenden, collega's. Mooi als je een rijtje namen hebt. Nee, jouw inzet alleen redt het niet. Schiet tekort. Dat wordt een verloren gevecht. Daar is de macht van de duisternis echt te krachtig voor, te machtig. Maar word krachtig in de Here. Weet u, ik vind dat een tekst waar ik hoe langer hoe meer van ga houden. Dat je aan hem optrekt. En in de sterkte van zijn macht staat er dan. Dat betekent dat je God gewoon helemaal inzet. Hem het werk laat doen. Krachtig in de Heer, in de sterkte van zijn macht. In de drie enige, de Vader. En zijn barmhartigheid. De Zoon. En zijn overwinning. De Geest. En zijn creativiteit. God zelf. De levende. Dat je het hem laat doen, het werk. Aan je kinderen, aan je kleinkinderen. Aan je collega's, aan je vrienden. Aan je bekenden. Vul maar in. Nogmaals. Laat je niet verleiden. Op eigen houtje. En te redden. Word krachtig in de Here. In de sterkte van zijn macht. En bid. Bid ook voor elkaar. Wij als gemeente. Bidden voor elkaar. Zo bewijzen we elkaar de beste dienst. Weet je dat? Niet door nog eens een vergadering te beleggen. En nog eens een plan er tegenaan te gooien. Moet allemaal. Weet ik ook wel. Maar toch. Misschien moeten we het ook maar eens over een andere boeg gaan gooien. Dat we daar veel gelukkiger van worden. Meer gered. Van hoger hand. Dat hij uit de voeten kan onder ons. Het zijne kan doen aan ons. Bidden voor elkaar, want wie houdt zichzelf erbij? U niet, ik niet. Bid ook voor mij. Ik heb het niet gelezen, maar Paulus die schreef het erbij. En ik zeg het hem na. Zullen we dat gaan doen? Er is een gebedsmoment gepland voor na de dienst. Maar het lijkt mij goed om het maar gewoon nu te doen. In de dienst. We zitten nu toch bij elkaar. Het zou toch ook raar zijn als de grootste helft straks naar huis loopt, de deur uitgaat, terwijl we geroepen worden om te bidden, u en ik, met elkaar, voor elkaar, vooral degene die je op je hart hebt en waar jij van voelt, ik red het niet, maar Heere, de sterkte van uw macht, als u het zelf doet,
gang gaat, dan moet de macht van de duisternis verliezen. Zo waar u het gewonnen hebt. Kom, we gaan bidden. U en ik. Amen. Ik stel voor dat we nu bidden. Ik ga u eerst voor in gebed. En laten we dan elkaar ruimte geven om wel bewust te bidden voor degene die we op ons hart hebben. We komen tot u. Er zijn zoveel krachten om ons heen. Tegenkrachten. Die ons overlopen. Die ons de baas worden. Waar wij niet tegen opgewassen zijn. U hebt ze zelf overwonnen. Levende Heere. U ging ten onder om voor ons vrijheid uit te roepen, verlossing. We komen tot u, nu, in dit uur. We dragen elkaar aan u op, aan u, aan de sterkte van uw macht, uw mogelijkheden. De creativiteit van uw geest. Dat u ons niet aan ons lot overlaat, maar dat u ons opzoekt, nabij komt tegen al die stemmen en geluiden in die het voor het zeggen willen krijgen. En die uw stem het zwijgen op willen leggen. Bidden we, alstublieft, laat van u horen, jongeren, ouderen, ons allemaal, kom alstublieft, kom nabij. En laat zo van u horen, krachtig en machtig, dat andere stemmen moeten zwijgen. En u keer op keer, zo het woord neemt in ons leven, dat wij worden verrast. Verrast met uzelf, met uw liefde, overtuigd van uw genade, bij de hand genomen, dwars tegen al die andere geluiden in, om u te volgen, niet kwijt te raken. We bidden u voor elkaar. Alstublieft, herder van uw schapen, wilt u alstublieft omzien en ons hoeden en bewaren tegen de wolven die op ons loeren, tegen de boze die hongerig als een leeuw wil verslinden al wat u hebt gewerkt. Kom, kom, kijk naar ons om, zet uw kracht door, alstublieft, dat bidden we. Komen u heel persoonlijk, persoonlijk naar u toe, ieder, met diegene die hij of zij op het hart heeft.
geloven dat we niet te vergeefs tot u roepen. Al lijkt het soms. Een gebed zonder eind. Niettemin. U maakt niet beschaamd wie op u hopen. Wie u verwachten. Heren, we houden u eraan. Allen die u verwachten, zullen niet worden beschaamd. En u zult doen zoals gezegd. Zo waar u bent die u bent. Gestorven en opgestaan en leeft in alle eeuwigheid. Amen.